Jongens, ze zijn zo lekker, dat kan maar niks vergelijken. En dan ook ze haar zonder siepels. En dan maak ze eten zoals een baby, de molken naar binnen helpt. Je maakt ze bijna in stikjes naar binnen zoeken. En hoe smaken die? Lekker. Ja, het is vandaag Vlaggetjesdag. Ja. En niet omdat de koning jarig is. En waarom dan wel? Hollandse nieuwe. Dan is het feest. En dan neem je de twee mee. Ik ken er ik wel fjouwer, ken ik wel saus, maar de maat moet er wezen. Dan neem ik er mooi op het waar. Hoe smaken die? Nou, ik heb wel even een gehad. Ja, het fantastisch. Mooi zacht, mooi zilt, mooi vet. Prachtig mooi heerlijkje. Het heeft een goede smaak deze keer. En is een goed vet. Het is echt een slakke vis. Het is een hele goede vis. Het bijzondere ervan is, hij smaakt nou gewoon op zijn best. En over een week en over 2 en over 4 weken nog wel. Maar dan zakt het wel weer wat langzaam weg natuurlijk. Ik heb er 2 hoorn en dan ga ik moe en dan neem ik er weer 2 en vreet neem ik er 2. Zo wil ik een week lang bijna elke dag 2 nemen. Dan zit ik er weer in. Dan weet ik hoe de smaak is. Loopt het water je de mond.